Goedemiddag. Vanmiddag eerste RNL30 Radio Takeover bij Hutcast. Ik voel me fucking vereerd, want we hebben twee lijpe artiesten hier uit Utrecht meegenomen. Namelijk Steenvaag en Mokrosoft, aka Julia en Mohammed. Chill dat jullie er zijn. Ik geef alvast even een mic dat jullie gewoon een beetje kunnen praten. Stel je even voor. Julia, wat doe jij? Wie ben jij? Hoe zie je jezelf als artiest? Oké, ja, ik ben dus Julia, a.k.a. Steenvaag. En ik draai heel graag muziek een beetje in de dubstep hoek. Maar wel liever wat obscuurder. Verder maak ik ook zelf graag muziek. Een beetje experimentele muziek. Ik hou heel erg van sound design. Daar ben ik echt een nerd voor. Verder studeer ik muziek en technologie aan de HKU. En doe ik ook een beetje aan evenementen organiseren. Ik ben Mokrosoft. Mo. Hallo. Oh ja. Naar mijn gezicht kijken, misschien makkelijker. Ik draai. Ik maak muziek. En ik zit sinds een klein tijdje bij een agency. En wat Cornershop heet. En die... Nou, geef feest in de NAR, Echo, hier zo in Utrecht. En sinds kort zit ik daar ook bij. En qua wat ik draai en qua wat ik maak. Ik ben heel erg van dingen, combinaties vinden die, nou ja, een beetje unusual pairings. Dus het kan heel housey worden, maar het kan ook heel electro-y worden of heel breaky. Dat ben ik in een nutshell, denk ik. Ja, oké, sick. Ja, ik weet van jou dat jij... Je draait volgens mij nog niet zo super lang eigenlijk, of wat ermee? Nee, klopt. En ik denk nu 1,5 jaar. Ja, zoiets. Oké, sick. Waar ben je een beetje mee begonnen? Wat zijn de eerste tracks die ooit op je USB stonden, zeg maar? Nou, ik begon eerst echt heel housey. Dus dan moet je echt denken aan een beetje Job Jobse-achtige dingen. Daar was ik mee begonnen, waar ik denk veel mensen mee beginnen. Uiteindelijk wel grappig, daar... Draai ik niet zo van dat soort dingen, draai ik niet zo vaak meer. Gewoon, want je gaat dan clubben en je gaat zelf ook DJ's checken, muziek diggen en dan kom je erachter, oh wow, het is veel groter dan dat. Een soort van zieke rabbit hole waar je helemaal... Ja, precies. En dus tijdens dat clubben kwam ik er ook... Ik ging de hele tijd van, wow, dat is echt super vet, wanneer ik dan twee nummers hoorde die ik kende, maar die ik zelf niet zo snel bij elkaar zou hebben gezet. En ik heb ADHD, dus echt kan ziek hyperfocus op dingen. Dus vandaar dat het misschien een beetje snel is gegaan of zo. Ah, nice man. Volgens mij kom je ook meer... tenminste, dat dacht ik, dat jij veel meer eigenlijk eerste clubganger was. En dat daaruit ook je liefde voor elektronische muziek is ontstaan. Weet je, kun je daar misschien wat... Ja, klopt. Ik had wat vrienden, die gingen wel vaker naar de school in Amsterdam. En nou, daar ging ik wel eens mee. En ik leerde daar ook gewoon steeds meer mensen kennen, steeds vaker over muziek praten. En nou, je had daar echt heel veel mensen rondlopen die er heel veel over weten. En toen dacht ik van, klinkt eigenlijk best wel nice om ook te doen. Of althans, ik was altijd al wel muziek aan het sparen en zo. En... toen dacht ik, fuck it. Ik ga gewoon wel gewoon zo'n basic DJ-controller kopen. Ik ga het proberen. DDF-400 of zo, die had ik ook. De classic. Ja, de classic inderdaad. En zodoende bleef ik vaker naar de school gaan. Het werd een beetje een soort van clubhuis. Daar had ik ook een workshop gevolgd van DJ Tsepo. Daardoor leerde ik ook weer... nog meer mensen kennen. En een beetje de sociale kant ervan heeft me ook wel er echt in gehouden of zo. Ja, ik vind het ook wel zo'n wereldje. Dat heb ik de afgelopen 2 jaar ook heel erg meegemaakt. Dat voor mij was elektronische muziek best wel obscuur nog. En zeker als je een beetje in contact komt met die clubscene en echt hoe die muziek voelt op de vloer en wat het doet met mensen. Dat pas echt een beetje bij mij in ieder geval heeft aangewakkerd van wat elektronische muziek echt ook kan betekenen voor zeg maar de sociale setting en het gevoel wat je daarbij krijgt. Van, het kunnen hele vette producties zijn om te luisteren zelf, maar het is wel gemaakt voor de dansvloer of zo.
grootste deel tenminste. Ja, ja, echt. Hier kan ik me echt helemaal bij vinden. Dat de dingen die ik vaak ook heel vet vind op de dansvloer, zijn dan niet per se de meest... Er gebeurt wel iets interessants, maar uiteindelijk klopt de groove of zo gewoon altijd. En houdt het me altijd aan het dansen. Dus ja, kan me daar echt zeker in vinden. Ja, sick. Want Julia, volgens mij is het bij jou een beetje andersom, toch? Van, volgens mij, tenminste wat ik weet, ik heb zelf de studie gedaan als jij. Ik denk dat jij eerder juist de passie had voor de muziek en voor de producties. En van hoe de muziek in elkaar zit, technisch gezien ook. Dat voor jou meer de drijfveer was om jezelf te verdiepen daarin. Ja, 100%. Ik begon, denk ik, in 2012 of zo, toen ik voor het eerst Skrillex hoorde. Brostep, toen was ik helemaal verkocht. Shout-out Skrillex. Ja. Ja, en toen is het eigenlijk steeds obscuurder geworden. En ik weet niet, ik merkte dat ik gewoon in mijn laptop kon duiken en heel veel kon experimenteren met synthesizers en zo. En dan hele vette soundscapes kon maken. En ik merkte dat ik dat gewoon heel leuk vond, dat ik daar echt een passie voor had. En ook als ik andere obscure muziek hoorde met rare geluidjes, dat pakte me gewoon echt heel erg. Daar gaat mijn brein heel goed op. Ja, zeker. Het sound design element van, yo, the fuck maak je dit rare geluid met je laptop? Ja, onder andere. Dat jou meer prikkelde of zo van... Ja, het is een soort van ASMR voor mij. Ik ga er helemaal goed van. Ja. Is dat ook een soort loophole voor jou geweest? Van dat je heeft gesparkt met de Skrillex sounds en dat het dan steeds dieper ging met steeds obscuurdere dingen en steeds raardere technieken die je gebruikte om de muziek te maken die je wou maken? Nou, ik had eerst wel Skrillex gevonden en daarna was het gewoon de hele tijd popmuziek. Totdat ik een studie moest vinden. Toen was ik 16 en toen ben ik eigenlijk geïntroduceerd aan produceren. Toen heb ik ook auditie gedaan voor een opleiding. En toen heb ik pas geleerd over dingen zoals synthesizers en EQ's en zo. En toen is de passie een beetje teruggekomen. Maar in de tussentijd was ik gewoon vooral geïntrigeerd door popmuziek. Vond ik echt heel vet. Ik luisterde altijd naar de radio vroeger, toen er nog geen Spotify was. Dus, Ja, toevallig heb ik diezelfde toelating ook gedaan. Maar daar ben ik eigenlijk wel benieuwd van. Want voor die toelating moest je 3 muziekstukken insturen die je zelf had gemaakt, om een beetje te laten zien wat je maakt en ook liefst zo breed mogelijk volgens mij. Maar wat voor dingen heb je toen ingeleverd? Want dat zal nu wel 5 jaar terug zijn of zo? Nou ja, 4 jaar? Dat was dus voor de HKU, alleen ik had daarvoor in Leeuwarden sound design gestudeerd. Maar voor de HKU had ik best wel, volgens mij was het 1 drum en bass ding, waar ik ook overheen had gezongen met een vocoder en ik had ook... Toen de tijd was ik ook into coderen en zo geraakt. En toen had ik in P4 of P3 of zo ook visuals gecodeerd voor een nummer. En dat was voor mij gewoon voornamelijk, ik bouw drums en dan ga ik vette geluiden ontwerpen. En er zit niet een traditionele spanningsboog in, maar ik experimenteer gewoon heel veel. En zeg maar, elk stukje is als het ware gewoon een andere sectie met geluiden en drums en zo. En dat was toen hoe ik toen heel vaak gewoon mijn nummer structureerde. Ja, dus je had je elementen eigenlijk al klaar en dan ging je daar gewoon mee jammen en gewoon een beetje kijken hoe dat is. Ja, okay. ja heel intuïtief. Waar, voor de nerds onder ons, waar produceer je in? Ableton. Ja, ik ben begonnen in Pro Tools, wel grappig. Want heel in veel, Pro Tools? Ja, heel veel producers die hebben echt een afkeer richting Pro Tools als je echt into elektronische muziek bent en zo. Maar dat was mijn eerste DAW en daarna ben ik overgestapt naar Ableton en eigenlijk nooit meer teruggekeken of zo. Dus. Meer dat je voor Pro Tools ook iets van 6 pagina's aan shortcuts moet weten als je een beetje normaal door het programma heen wil werken. Nou, het wat ook kut was, is dat ik dan... Maar ik kon maar 1 VST, 1 externe VST inladen voordat die begon te klikken. Dus ik zat zeg maar vast aan de standaard VST's die daarin zaten, expand en zo. En dan kreeg je gewoon een beetje van dat hele goedkope, royalty-free-achtige... Casio-keyboard-geluidjes, ja. Ja. Die ook wel vet kunnen zijn af en toe. Inderdaad. Het ligt er allemaal maar aan hoe je het gebruikt. Ja, in de goede context kan het heel goed werken, maar ja. Ook omdat ik toen begon, werkte het gewoon nog niet zo heel goed. Ja, cool. Heb je al muziek uitgebracht, Julia? Nee, ik was van plan om muziek uit te brengen. Maar ik heb me toch weer bedacht, omdat ik merkte dat ik me als artiest zijnde ben ik een beetje in een identiteitscrisis van... Ja, wat ben ik nou als artiest zijnde, weet je wel? Wat is nou echt mijn genre? Of
achter welke sound sta ik nou echt. Dat merk ik heel erg ook als ik aan het draaien ben. Dat ik eerder als een soort van chameleon probeer om goed een line-up samen te binden of er goed tussen te passen. In plaats van dat ik echt zeg van oké, dit ga mijn eigen ding doen. Precies. Ja. En dat is eigenlijk waar ik een beetje tegenaan liep. En daarom ben ik nu heel veel aan het experimenteren met produceren en zo. Ja. Als je nou 3 artiesten zou moeten noemen die jou op dit moment het meest inspireren, wie zou je dan noemen? Oh. Is dit een hele lastige vraag op zo'n korte termijn? Nou, ik denk sowieso 1 iemand die ik heel vet vind is IZOXO. Maar dat is ook omdat ik meer bezig ben met compositie nu. Want sounddesign lukt me wel, maar een goed samenhangend stuk soms componeren, dat is wel lastig. Dus ik vind IZOXO nice, Nightpunk en Noctu. Dat is een beetje van die basshouse-achtige muziek. Dus, ik luister dan voornamelijk wel naar compositie. Ook wel naar sound design. Maar het is een beetje beide van die 2. Oké, okay, sick. Ja. Mo, ik weet toevallig dat jij ook produceert. Yes, yes. Hoe ben je daarin gerold? Nou, het begon ook al echt een tijdje geleden. Op de middelbare waren er wat vrienden van me in de klas. En die hadden ooit FL Studio gedownload. Ik dacht, wow, cool. Toen had ik, hoe heette dat ding ook alweer? Die sequencer? Ja, Remy weet het wel. Ja, gewoon. Ja, nee, die. In, ah, maar, ja. De, maar in ieder geval, daar zo gewoon dan wat drumpjes in geprogrammeerd. Echt gewoon je meest standaard geluid. Dat ook echt heel erg een beetje hetzelfde gehalte wat je misschien bij Pro Tools stok dingen had. Maar ik had niet echt andere, of die anderen die waren ermee gestopt. En toen had ik het niet echt mensen om het mee te delen, dus ging ik maar gewoon verder gamen. Want het was een beetje hip-hop en zo, wat er toen werd gemaakt. Ja. Beetje trap beats. En, Ja. En toen echt, spoel echt een heleboel door, leerde ik een vriend van me kennen bij zijn studie. Ik had informatica gestudeerd. Die was ook in FL aan het studeren. aan het produceren. Ik heb een degree in fucking FL Studio, man. Ja. Degree in beats koken. Professor sequencer. Maar hij was van, yo, download het gewoon weer en probeer het gewoon, fuck it. Toen ging ik een beetje produceren en had ik een heleboel tips van hem overgenomen. Maar dit was ook wat meer hip-hop gefocust, of in ieder geval echt een beetje luistermuziek gefocust in plaats van dans. Ja. Vibe beats. Ja, precies. En we probeerden dan ook mensen te vinden die er overheen wilden rappen of zingen of iets dergelijks. Maar ik merkte dat ik de hele tijd afhankelijk was van anderen om dan verder te kunnen gaan. Dus dacht ik, kan ook gewoon dingen zonder vocals maken. En toen begon het ineens een beetje housey te klinken. Dacht ik, oh, dit is ook eigenlijk best wel nice. Dat was een beetje rond begin coronatijd. Ja. En iedereen heeft een goede hobby nodig in coronatijd. Exactly. Dus toen had ik ook, ik denk net zoals jou, een beetje uitgevogeld. Wat is een EQ en dat soort dingen. Nou, veel dingen die je dan op zo'n mixer tegenkomt. Wat de DJ dan wel wat makkelijker maakte. Maar ik moet zeggen, ik heb dus ooit wat dingen uitgebracht. Meer met het idee van, ik wil gewoon even wat dingen uitgebracht hebben. Maar nu ik het terugluister, denk ik van, waarom heb ik tijd gebracht? Ja, maar ik denk dat dit specifiek, wat je nu zegt, dat een probleem is wat iedere artiest heeft en dat nooit meer weggaat ook. Want ik heb ook shit geüpload en er weer afgehaald, omdat je dan een jaar later denkt van, yo, hoezo heb ik dit online staan, weet je wel? Maar ik denk dat je, ook als je het aan de fucking Rolling Stones vraagt, dat ze dat ook denken, zeg maar. Ja. Het is een beetje een heel erg zelfkritisch denkbeeld van die creatievelingen hebben onderling. Ja, precies. En het ding is, je leert ook de hele tijd allemaal nieuwe dingen. Dus dan luister je er later naar terug en denk je van, oh ja, ik hoor wel echt dat ik nog niet wist wat een compressor was of zo, weet je wel. Ja. En nu ben ik wat meer aan het produceren. Een demo van mij laatst was ook door onze boy Tyrap, net shout-out Tyrap. Shout-out Tyrap. Geremixed. Het leeft weer wat meer. En het voelt mijn DJ ook wat meer. Ja, ik denk sowieso dat als je als DJ ook produceert, ik zeg niet dat het moet,
Maar ik denk wel dat je zeker over het technische aspect van hoe gelaagd muziek in elkaar kan gaan en gewoon overgangen en songstructuur, dat je daarvan heel veel kan leren die van het produceren zelf. Ja, zeker. En dan moet ook... Kan ik het een klein beetje technisch maken? Ja, tuurlijk. Ga je gang, man. Nou, je hebt dus ook bij het produceren spectrum analyzers, dat je gewoon zo heel mooi kan zien wat van hoe hard staat alles. Dus het is een beetje gebalanceerd. Ik had dus ook een tijdje dat ik mijn mixer naar mijn DAW ging routen en een spectrum analyzer eroverheen gooide, zodat tijdens het mixen ik kon zien van, oké, wow. Wat stuur ik eigenlijk uit? Ja, precies. En ik kon dan horen dat het niet goed klonk, maar dan kon ik ook zien van, oh wow, ik heb die hi-hats gewoon echt veel te hard staan. Dit is een beetje om aan te vullen dat het produceren ook wel echt, echt helpt. Hangt lekker samen. Oké, cool. Exactly. Hey, wat ga je dadelijk een beetje draaien, Mo? Weet je dat al? Ja. Nou, ik had het dus net over de school en dat was een beetje waar dat draaien of die... Dat een beetje begon voor me. The place to be. Rest in peace. Ja, rest in peace, de school. En ik was daar vaak in het muzieklokaal te vinden. Wat een beetje wat meer housey. Of nou, wat... In ieder geval wat minder duister dan beneden. Waar ik ook wel op zich wel fan van ben. En het bleef me altijd bij dat je dan aan het einde van zo'n weekender... Dat het dan ineens echt heel... Wacht even hoor, voor degene die het niet weet, wil je even uitleggen wat een weekender is? Ja, een weekender is een feestje en die begint dus op zaterdag en die eindigt maandagochtend. Heftig. Nu, ik ben nog nooit vanaf zaterdagnacht tot en met maandagochtend geweest. Voor mij was het meestal zondag in de middag daar naartoe gaan en dan de hele dag... Nou, gewoon een beetje chillen, kletsen met mensen. En dan werd het echt een feestje in de nacht. En dan was het ook alleen een beetje een soort van de, ja... Echt zo'n corny woord, maar een beetje de harde kern of zo. Gewoon mensen die het echt, echt leuk vinden. De passionisten die overblijven. Ja, precies. Ja, precies. En het grappige was dat het waren dus allemaal muzieksnobs, zeg maar. Het was grappig dat maandagochtend die dan ook op gewoon hele, ja, soort van bijna cliché-achtige nummers helemaal los aan het gaan waren. Dus mijn setje gaat ook net wat meer cliché-erig zijn of zo. Je moet ons eigenlijk voorstellen, Microsoft maandagochtend in het muzieklokaal. Precies. Zon komt op. Inderdaad, je bent moe. Je bent moe. Je hebt iedereen honger. Zit er doorheen, maar de bananen zijn op. Bananen zijn op. De bananen zijn altijd op. Ja, dus even met dat in gedachten. Zit je er helemaal doorheen. Maar dan komt ineens echt een zieke banger van Mariah Carey of zo ineens voorbij. En dan denk ik van, oh, nou, misschien was dat wat ik nodig had. Dus, ja. Ga je Mariah Carey draaien? Maybe. Oké, sick. Who knows? Wat ga jij draaien, Julia? Ik denk dat ik Left Field Bass ga draaien. Ik heb ook een beetje trap op mijn sticky staan, op mijn USB. Maar ik weet niet of ik daar aan toe ga komen. Oké, sick. Ja. Heb jij zin om te beginnen? Ja, zeker. Alright. Nou, cool. Dan gaan we nu beginnen met de setjes, dames en heren. Thanks voor het interview. En let's go with the music.